En dan weer dit weekend nog een gezellig festival, wat het enorm troffen heeft mooi het mooie waar. Een paar duizend mensen op een hoekje graaiden bij Oertrup, bij nationale en internationale artiesten. Festival 63 is het festival van Noord-Nederland van christenen. Evert van den Berg zegt hem de egen uit. We zijn hier op festival 63. Dat is naar de Bijbeltekst, Johannes 3 vers 16. En ik moet altijd even spreken, maar het zit hier op. Want dat is namelijk, want God had de wereld zo lief dat hij zijn enige zoon heeft gegeven, opdat ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. Wat gebeurt hier? Ja, wat we nu zien is een heuse veldslag van de Grote Pier. En die man moet echt maar ook al vechten, tenminste dat ik dat zei ergens, joh. Hey, steltje! Hier komen! Kom op, voor je durven! Mietjes! We zijn oorlog aan het voeren. Er is ons beloofd dat als we aan de overkant komen, dat we dan het gered hebben. En wat is de achtergrond daarvan? De achtergrond is een verhaal uit de Bijbel. Een bekend verhaal. Mozes is dood. Jozua neemt de stok over. En die moet het beloofde land veroveren. Een schild heeft 3 stokjes. Dat simuleert eigenlijk je leven. 3 stokjes kapot, dan ben je dood. Af in het spel. Wij willen graag mij dit festival meest kunnen bereiken. En wij willen een stukje van God laten zien. Dit is laagdrempelig. Meesten kun je in principe gratis zien. En we willen dit doen buiten de muren van de kerk heen. Hè? Want we zorgen het Sint-Wurg dus dat de Prutte-Sjerking leger in. Dat willen we met dit festival graag aanbieden. Bereik je hem echt de mensen die je hem bereiken willen? Dat is een goede vraag. Waar willen we bereiken? Dus misschien de mensen in de eigen parochie wil, maar ik juist oren. Daarom houdt het festival gratis, een lage drempel. Zodat mensen die zoeken naar binnen. We gaan het leven een interview over mensen die ziek naar binnen. Er zijn iets van 4 miljoen spirituele zoekers te wijzen in Nederland. Die kunnen al even vrij over de drempel heen komen en hier iets van proeven. Het festival is altijd op dit terrein, want Oerak die houdt het hier ook altijd. En wij maaien de tent van Oerak broeken voor dit festival. Een trekker? Ja, we hebben hier al hier voor de mannen, al hier mooie ding. Een dikke John Deere zakje. Er staan daar nog dikke motors. Een Honda Fireblade, een dikke Harley Davidson, dus voor iedereen wat wils. We gaan nu even op naar de vrouwentent. We even zien wat ze daar nog aan het waan binnen. Nee, dat kan niet. Dus goed, ze binnen er ook nog leuk. Want de molen bent aan het vechten, hè? Ja, het vechterij is volgens mij wat gebeurd, want het gaat om het. Kijk, bloed, jongen, dus leg ik voor hem neer, mijn verlosser en Heer, die mij lief heeft. Wij zijn van een cultuurprogramma, K-route, de K-route. Ben ik op mijn plakje, hè? Ja, want dit is een cultuur. Een christelijke cultuur. Een christelijke cultuur in de samenleving van Nederland. En hij is prachtige orenculturen. Nou, neem het maar op. Is christenwijze een cultuur. Als je Jezus niet kent, dan ben je verloren. Hè? Als je komt te overlijden. Hè? Maar als je dood bent, heb je eeuwig leven. Hè? Maar sommige vrienden van mij, moet ik ook eerlijk zeggen, die zeggen ook: Jeanette, hou op, ik wil geen eeuwig leven. Hè? Als ik hier ben, dan ben ik er klaar mee. Ja? En dan komen we hier en hier hebben we onze, dus ik naai voor het eerst, dit is onze relaxruimte. Dan kun je even lekker even chillen, even zitten, even praten. Protestanten, hè? Ja, zeker. Hier links hebben we de snacktent. Deze is altijd zeer geliefd en hier is het altijd smoordruk. Nu is het even rustig, maar voor jongens dan zie je wel weer overuren draaien. Dit is voor het eerst, we gaan een buitenpodium, zodat we het uitwissel kunnen worden. En, en wat je hier ziet is dus voor de jeugd, daar heb ik een apart programma voor. Ken ik het vergelijken met de EO Jongerendag? Ja, EO Jongerendag is echt gericht op jongeren. Hè? En wij zijn eigenlijk een festival gericht op het hele gezin. Nou, we rennen nu even naar het kinderprogramma, zou je zeggen. En dan, er is van alles eraan. Ze knippen, dansen en circus, de wie van alles. En ik geloof dat er wel 350 ben, misschien ik op 400 weer, om hier een hele leuke dijmeisje aan te halen. Jezus, ik hoor niks.
Zijn jullie allemaal stil geworden of zo? Er binnen 4000 gasten in ieder geval voor jou. Volgens mij ben er aan vrijwilligers van tevoren wel stuk of 70. Nou, het inmiddels 100 binnen, dat zou ik net vreemd wezen. En op de dag zelf ben er ik nog wel 200 aan te werk. Het is fantastisch. Een hele prutte meesken, prutte positieve reacties, meestal leuke dagen. Dan het dagprogramma weer geslaagd. En we zullen nog even mijn laatste band, tot in de laatste uurtjes, een oerstolven, zullen we nog even knallen.